Welkom. Wij zijn hier bijeen om jullie huwelijk te ontbinden. Mevrouw de rechter, Annie en ik willen scheiden. Ik wil scheiden. Annie wil mij niet meer pijpen. Heb ze nooit gedaan. En dan ben ik een lekkere, frisse jonge meid. Ik ga naar de hoeren. Bob heeft alles meegenomen. De kleurentelevisie. En de Gameboy. En mijn 24.000 servies. Alles is weg. De ziekenhuispers. En de gastendoekjes. Alles is weg. Objection, objection, objection. Ik ben er klaar mee. Jullie zijn gescheiden. Hello party people, this is Captain Kim speaking. Welcome aboard Benga Airways. Lisa, Dank u. ik heb een uitnodiging voor het feest vanavond. Wat voor feest? Een openingfeest is er niet. Leuk. En waar is dat feest? In het Hilton Hotel. Kunt u mij daar naartoe brengen? Jazeker. Dit wordt een om mooie, 8 uur. dit wordt een mooie avond. Als Bob dat eens wist. Mamma mia, casa di mamma, de drugs gaat er vandoor. Mario, heb ik een Mario. Naar de rechterhand. Bob de Roy, neemt u tot uw wettige echtgenote Annie Bos en belooft haar trouw te blijven tot de dood jullie scheidt? Wat is daar uw antwoord? Ja. Annie Bos, neemt u tot uw wettige echtgenote Bob de Roy en belooft haar trouw te blijven tot de dood jullie scheidt? Ja. Dan verklaar ik u hierbij tot man en vrouw. Iets van gebruik is. Die vlakjes, oh die vlakjes. Oh ja. Doe maar. Hey, we zijn begonnen. Oh sorry. Wil je nog serieus blijven komen?
En deze man gewoon al het hele, of nee? Het leven. Ja. Hoe maakt hij? Maakt hij nog meer? Nee? Zit hij serieus? Ja, dat is goed.